Naast mij aangeschoven, Freek Verhaar, voorzitter van de Carnavalstichting Tilburg. Freek, ja, het 55ste jaar, er staat heel wat op het programma. Kun je daar wat meer over vertellen? Een heel mooi programma. Vandaag doe ik een unieke aftrap met 5x11. Zo groot. Het podium buiten hier met een loopbrug boven het publiek. Iedereen kan het zien. De nieuwe Prins van Kruikstad komt een warm bad terecht. Hoe mooi wil je het hebben? Daarnaast natuurlijk sowieso de documentaire 19 januari. De aftrap van De Neenkerk in Carnaval in Kruikstad. Waarbij allerlei verhaallijnen van alle carnavalsvierers in Kruikstad samenkomen. Een grote receptie van Buitensteedse Rijken. Die samen met ons meegaan uiteindelijk met de prins naar het Prinsenbal. En uiteindelijk wordt dat één groot feest. En uiteraard is alles, alle evenementen die we dit jaar hebben, worden warm omringd met alles wat met 5x11 te maken heeft. Ja. Nou, kan ik me eigenlijk voorstellen dat er goed over na is gedacht met hetgeen wat jullie gaan doen. Want jullie hebben vorig jaar die documentaire al vast laten leggen voor het 55ste jaar. Zijn er nog meer dingen die jullie al vooraf goed ingepland hebben? Nou, de commissie, we hebben 3 jaar geleden een aantal kwartiermakers is aan de slag gegaan met wat gaan we met 5x11 doen. Want je kunt van alles bedenken, maar laten we het vooral niet aan het bestuur bedenken. Laat de commissie erover gaan denken die veel met carnaval heeft, die ervaring heeft met Kuikenstad. Die is gaan denken, hoe gaan we de carnaval nou invullen? Er zijn een aantal evenementen uitgekomen waarbij wij vooral gezegd hebben, wij willen het carnaval in Kuikenstad toekomst bestendig maken en houden. Laten we vooral de evenementen die we hebben, een aantal hele mooie evenementen, laten we die doortrekken en dat is een lijn die we willen hebben. We wilden ook na 5x11 een heel mooi carnaval willen door kunnen pakken op dit jubileumjaar. En toen hebben we gezegd, we gaan de evenementen die we hebben, die gaan we nog mooier maken. Zodat je naar de toekomst jaren mee vooruit kunt. En een aantal zaken gaan eromheen. En inmiddels is die commissie al 2 jaar volle bak bezig en komt nu op zijn hoogtepunt. En nu weet het wel spannend te worden voor iedereen natuurlijk. Het gaat beginnen 5x11. Ja. Is die documentaire ook misschien een beetje gemaakt om mensen van allerlei leeftijden, dus ook de jeugd weer een beetje warm te laten draaien voor het openbaar carnaval? Ja, het mooie van die documentaire is, het is geen documentaire over de Carnavalstichting. Het is een documentaire over 5 of 6 verhaallijnen, van jong tot oud. Ik ga niet te veel verklappen, want het moet nog beschikbaar worden. De trailer laat al veel zien, voor de volgende discussie zitten daarin. Tot en met de Heladio's, de oudste vereniging van Kruikenstad, een kleine vereniging. Alle leeftijdslijnen zitten erin, alle evenementen zitten erin. En het is juist vanuit alle invalshoeken naar het carnaval, hoe wordt het beleefd? Geen terugblik, vooruitkijken, hoe wordt het beleefd? En ik denk dat alle leeftijden hier enorm mee vooruit kunnen. Het is een heel snel een mooie documentaire. En als je na 1,5 uur gekeken hebt, denk ik van, wat heb ik nou voorbij zien komen? Ja. Fantastisch. Ja. Dus je hebt hem al gezien? Ik heb hem gelukkig al mogen zien. Ja, dat is voorrecht als voorzitter. Ja. Ja. Nou weet ik dat er heel veel verenigingen die al heel lang bestaan, dat het een beetje begint te vergrijzen bij die verenigingen. Daarnaast zie je natuurlijk ook wel veel nieuwe, jonge verenigingen opstarten. Hoe krijg je dat in balans? Of moet je dat überhaupt in balans willen hebben? Nou, een heel terechte vraag. Wij kunnen het niet regelen. Wij kunnen carnaval organiseren, faciliteren. Wat je ziet is terecht, een aantal verenigingen buiten de ringbaan, de oude verenigingen, traditionele verenigingen, waar al iedereen uiteindelijk 5 dagen per jaar langskomt. Die veranderen, die hebben het moeilijker, die hebben moeite met de nieuwe aanwas om die bij zich te houden. Maar het grappige is dat wij afgelopen jaar 25 nieuwe jongere verenigingen mogen bijschrijven in de boeken. Ja. Dus de aanwas van jongeren uit, en dat is denk ik het unieke wat Kruikenstad heeft van ons van alle andere steden om ons heen, dat wij heel veel jonge aanwas hebben. Vooral die nieuwe generatie van carnaval, het is ander carnaval, klopt. Die gaan geen 5 dagen meer in de kroeg zitten, doen ze wel, maar niet in hun eigen kroegje. Ja. En die gaan zelf overal langs. Heel ander carnaval. Wij hoeven die balans niet te houden, die komt vanzelf, dat merken we nu al. Als we kijken naar de landelijke media bijvoorbeeld, er is vanuit de landelijke media veel aandacht voor Kruikenstad. Ik denk wel meer dan als je vergelijkt met Oeteldonk. Hoe komt dat? Hoe dat komt is, die steden, Oeteldonk, Lappengat, Kielegat zijn steden met enorme historie. Wij met onze 5x11, 55 jaar komen net kijken. We vieren die zin pas carnaval, maar het mooie is, wij worden ook niet gehinderd door de tradities. Dus wij kunnen met de tijd mee, wij gaan vooruit en we laten ons verleiden door tradities die in dienst staan van de tijd en niet andersom. En ik denk dat onze stad vernieuwt, onze stad verjongt in het carnaval. En ik denk dat met name voor de media geeft een andere vibe, geeft een andere dynamiek. En daar zijn we heel trots op. Ja. Daar hoeven we eigenlijk als carnavalstik niet zoveel aan te doen, behalve zorgen dat dat kan gebeuren. Ja, hoe voelt dat voor u als voorzitter? Want ik ben nu voor het 3e jaar, geloof ik, hè? Voorzitter van de Carnavalstichting Tilburg. Er is in 3 jaar tijd veel gebeurd en veel veranderd. Ja, er is heel veel gebeurd en heel veel veranderd. Een gedeelte hebben het mogen initiëren als Carnavalstichting. Maar een groot gedeelte komt vanuit de Kruiken en Kruikinnen zelf. Want ik zei, de jongerenvereniging, dat doen zij zelf. Daar hoeven wij niks aan te doen. Het is mooi om te zien dat je met een club van 150 vrijwilligers heel veel op poten kunt zetten waar we trots op zijn. Mooie evenementen. En daar zie je het ook, noem een evenement vroeger, het Blairen, was een beetje aan het inzakken. Toen hebben we gezegd, laten we een nieuw evenement van maken. Zullen we zingen, nieuwe naam, nieuwe formule. En begint te leven als nooit tevoren. En dat is mooi, die draai kunnen we maken. En daardoor hou je het, wat ik begin al zei, toekomstbestendig. Ja, nou, Zullen we zingen is een prachtig, inderdaad een prachtig voorbeeld. Je ziet dat verenigingen echt weer liedjes gaan maken, clipjes erbij. Er gebeurt ontzettend veel in Kruikenstad. Wat zijn nou de dingen die in Kruikenstad gebeuren die u als voorzitter heel erg aantrekken?
Zo werd van vroeg je als laatste. Ja, wat zijn evenementen of wat dingen wat vanuit verenigingen georganiseerd wordt, wat u heel erg aantrekt? Nou, wat misschien iets heel leuks is wat je tijdens de optocht ziet gebeuren, initiatieven langs de kant. Een opstoot is natuurlijk een evenement van 120.000 tot 150.000 mensen langs de kant staan bij goed weer, uiteraard. Ja. En dan zie je allerlei initiatieven langs de kant komen om het publiek op te zwepen, uiteindelijk voor al die mensen die de optocht lopen. Ook daar doen wij weer niks aan, we zorgen alleen dat ze op de goede plek staan. Maar je ziet het komt vanuit de mensen zelf en Kruikstad heeft heel veel in zich. Ondernemende stad en dat zie je overal in het carnaval terug. En ik denk dat het mooiste is de wendbaarheid en het initiatief vanuit de mensen zelf komt, waardoor wij met z'n allen het carnaval niet blijven vieren omdat het zo gevierd wordt. Nee, omdat we het leuk vinden om te vieren en omdat we ook denken dat het zo nog tientallen jaren vooruit kan. Ja, nou, we hebben het even over die opstoet. Gaan daar nog dingen veranderen in het kader van het 55 jaar bestaan? Niet in het kader van 55 jaar. De opstoet is zo'n mooi evenement, daar kunnen we 5x11 niet heel veel meer aan veranderen. We hopen natuurlijk wel dat 5x11 een extra schare aan deelnemers kent en we zullen ongetwijfeld een aantal mensen gaan terugkijken in die jaren in de motto's die je in de opstoet voorbij ziet komen. Maar we gaan als carnavalstichting daar niet in de basis heel veel anders aan doen. Is ook niet nodig. Goed, de optocht wordt ook, daar wordt al jaren veel aandacht aan geschonken door Omroep Brabant. Gaan ze dit jaar ook weer live uitzenden? Daar wordt op dit moment hard aan gewerkt, maar ik verwacht van wel. Ja, verwacht van wel. Ja. Zijn er nog dingen op de planning waar u heel erg naar uitkijkt? Vandaag vind ik een hele mooie, kijk naar buiten. Een enorm mooie podium, een stadhuisstraat die uit zijn voegen barst. Fantastisch. Ik heb straks het geluk dat ik er boven langs mag lopen en van boven mag bekijken. Daar heb ik heel veel zin in, maar uiteraard een heel groot prinsenbal dit jaar. Het prinsenbal krijgt een nieuwe vorm voor het jubileumjaar. Ja. Ik kan er nog niet te veel over zeggen, maar het is onvergelijkbaar met de afgelopen jaren. Het gaat binnenkort de lucht in. De receptie van Buitensteekse Rijken daarvoor in de spoorzone. Samen met de gemeente geïnitieerd in die hoek. Wordt een enorm mooi evenement. En de klappen van dit jaar is uiteraard wel de documentaire. Of wij noemen het eigenlijk liever Den Inkerk in de beleving van Kruikenstad. Ja, ja. En dat vind ik dan wel het mooiste van dit jaar gaat gebeuren, denk ik.